Welkom bij Moelen met Pelt. In Moelen met Pelt gaan voor kallen met parkstaders die gaat de meldenhand. En dat zijn giekerweek, zijn dat weer andere parkstadgenoten. Uit het Heerlijsche of uit Kerkroo of mag niet doet. Maar het zijn nu die gaat de meldenhand. Daar gaat het om. En wij zien ik hij nu bij de eerste aflevering meteen aan de tiek zitten. Jan, dat ik dich nu zie. Man, kerel, fijn dat ik dich zie. Ja. Ik ga dich nog eens even willen spreken. Zullen we ons er even bij zetten? Ja, dat is goed. Ik kijk eens even in de agenda of ik de ruimte had, maar ik dacht het wel. Nee, dat is goed. Wilt ze gaan drinken? Ja, op de Moelen is een gesprek. Toch maar een spaarroer. Oké, ja. Mag ik een spaarroer doen? Moelen met Pelt. Moelen met Pelt. Jan Goren, goed om dich te spreken. Voor beginnen bij het begin, er is een heleboel over dich te vertellen, maar voor beginnen met waar stond die wiegje? Waar stonden ze over de weg heen geborgen van kijk eens wat een lekker manneke? Ja, waar is die dan? Nou, ik ben geboren in Kerkroo. Ik zag met opzet Kerkroo. Want ik woon natuurlijk inmiddels al bijna 60 jaar in Heerlen. En dus ik voel me wel in de winkbul. Ik ben nog heel erg Heerlen-minded en alles. Maar dat Kerkroo, dat moest ons toch even uitleggen? Ja, nou ja, ik ben dus in Kerkroo geboren in een café. In het centrum van de stad, op de Hoofdstraat. Ik heb 8 jaar van mijn leven in Kerkroo gewoond. Mijn ouders die woonden bij mijn opa en oma in, en mijn opa, en daar hadden we een café. En die waren pas getrouwd en die vonden het wel handig. Mijn pap werkte in Heerlen, daar werkte hij een paar uur weer bij de kredietbank. Noorderhand naar het AMF gegaan en ook bij het AZL nog even en toen gepensioneerd. Maar mijn opa stierf vrij plotseling, vrij jong, nu in de 50 jaar, en dat was in 1966. En mijn pap, daar had die weetschap kunnen overnemen, maar daar stond liever aan die kant van de tiek als aan die andere kant. En dat is een, wat mij ook allemaal bijgebleven is, want die optie die is nog eens regelmatig langs. Het zit in de familie. Ja, maar het zit ook in de familie om net aan die andere kant van de tiek te bestaan. Ja. Dus sinds 1966 woon ik in Heerlen, op de Heuvelweg. Eerste jaren gewoond, dus ik was 8 jaar wie verhuisde. En ik ben eigenlijk vrij snel naar de HAVO ben ik een jaar naar Eindhoven gegaan voor op de hogere informatica school te gaan studeren. En dat is ook wel een leuk verhaal, Ja, wacht even. Het een wat ander. Want in feite, dat is toch wel interessant om te weten, had ze die jeugd voor gedeelte in Kerkroo beleefd en voor gedeelte in Heerlen, zeg maar, voordat ze naar Eindhoven ging. Had ze daar nog bepaalde herinneringen aan dat ze zegt van ja, dat wordt toch wel een verschil van... Ja, nou het grote verschil wat mij achtervolgt is ook wel ergens, enigszins, is dat ik zo de Kerkroo op de Laberteschool en die stond vroeger langs het spoor, dat was nu, zal maar zeggen, dat het museum is. Okay. Dat was vroeger de basisschool, de lagere school. En ik ben op de 4e klas, dat is dus tegenwoordig groep 2, denk ik, of groep, de 2e klas. 6? Ja, groep 6. En toen was ik verhouden in een jongensschool. En ik kom dus in Heerlen, dat moet in 1966. En ik kom in Heerlen en dan kom ik op de Sint-Janschool, daarna aan het pannenshop in het Charlesbergerveld. En dat was gemengd. Ja, dat was dus wel een redelijke shock voor mij. Want ik vond dat wel helemaal niks. Mijn man die zei, toen kwam schriedend van hem. Toen zit een vrouw nu een beetje op school. Nou, hoor ik echt wel, dat had wel een zodanige indruk op me gemaakt. Of ik ga door verkeerd op gereageerd. Want sindsdien achtervolgen de vrouw nu in mijn leven dichtstens op de dag van vandaag. Oké, maar daar had ze ook vloek voor toos. Op gezette tijden. Op gezette tijden, oké. Hey Jan, dus de geest dus naar de HAVO zessen. En nou ja, ik weet dat ze op het ABP lang has gewerkt. En ik hou er immer een idee bij van... vanaf de HAVO-banken zijn ze met wagonladingen tegelijkertijd bij het ABP begonnen. Maar dat, toen best dan nog tussendoor in Eindhoven geweest. Ja.
Nou, het wordt zo, op de HAVO moet ze keuzes maken, ook al op de MAVO. Ik ga niet op de MAVO op Henricus gezeten. En toen naar de HAVO en dan moet ze die pakketkeuzes maken, maar in mijn keuze wordt, ik heb geen idee. Dommigheid, wordt de leraar ik niet van, dan pak ik niet meer. En allemaal dat soort gekke dingen, dat is een bekend probleem, ik hoor je ook wel. En wie ik van de HAVO, ik wil nog wel weer studeren, of mijn pap of mijn ouders willen dat ik nog wel een stoel ging doen. Maar ik had geen idee wat ik wil. Voor allerlei dingen gedaan, ja, ik maakte er nog helemaal niks goed. En dus komen ze dit echt weer met. En ben ik eens op een gegeven moment met mijn pap te werken, toen op het AZL, op het AMF. Die waren net de pensioenadministratie aan het automatiseren. Vanuit kaartenbakken. Hij maakte toen allemaal stroomschema's. Zit nog zo vuur mee. Ik ben daar een keer gewerkt. En met die vertaling, zal ik maar zeggen, gingen programmeurs aan de slag om dat in het systeem te doen. ABP, hou al toe gaat geautomatiseerd. Maar dat ging overal worden aan het gebeuren. Al die kaartenbakken, routen, geautomatiseerd. Ja. En misschien is dat wel getvuurdig. Ja, er was op dat moment in 1976 eng opleiding in Nederland. Dus was je een van de pionierskens, zou ik zeggen, in de informatica en wat nu IT is. Ja, nou eigenlijk wordt het zo, die school, die hogere informatica-opleiding, die HIO, dat wordt een onderdeel van HTS, maar het wordt het hoogste orgaan wat ze informatica kon studeren. Ja. En ik ben erheen gegaan omdat ik met de HAVO er naartoe koos, maar dat was eigenlijk veel te weinig basis. En dan zouden we ver eerste klasse, maar één tweede klas. Dus daar vol ene van de veer ging eigenlijk maar door. En dat was, ik word dus ook duidelijk ene van die veer. Maar ik had door toch al vrij snel kennis gemaakt met het beetje studentenleven. Wat me wel bevoel, maar ik heb nog nooit zoveel gestudeerd als in het jaar in Eindhoven. En dus toen ben ik terug, dan moest ik in Deens. En wie goed Deens kwam, had ik in de mond heen gezeten, want dan had ik het ABP gesolliciteerd. En daar kon ik dus vrij snel beginnen. Ja. Daar had ze het lang voor gehoord op het ABP. Ja. En verslond even een paar tientallen jaren over om in de tijd te blijven. Want op een gegeven moment begon ze door toch de moeren op zich af te komen. Ja, nou het was zo. Ik ben dus op die HIO geweest. Omdat ik ook niet wist wat ik wil, maar dat is voor mij dat technische. Ik ben geen techneut. Ik ben eigenlijk meer aan de mensenkant. En taal of zo gaat eigenlijk, als je het allemaal van tevoren houdt kunnen invullen, word ik daar nooit heen gegaan. Maar ja, goed, de leerst toch gaat, als wel gaat affiniteiten met. Als een bepaald niveau, kan ze dingen leren. Dus ik kom op het ABP. En toen wordt al vrij snel de link geraakt, had ik dus op die school gezeten. En ik kom op beheer, op een afdeling. Ja, dat was echt... wat men zag van, die werden niet mee door op de dag, want als ze door een beetje dings wordt om half met die werk verder, maar dat was niet de bedoeling, daar moesten we de hele dag weer voor doen. Maar ik was vrij snel naar een stafbureau automatisering. En het fijne was, dan kom ik dus in een warm bad qua team. Dat wordt veel geouwehoord, er wordt heel gewerkt, op gezette tijden met nachtwerk, met stand-by en een ganse clean beam. Maar daar voelde ik me dus echt, als een vis in het water. Vanwege de menselijke contacten. Ik heb daar carrière gemaakt. In principe durf, niet omdat ik zo'n ICT'er word, maar dat wordt ook in de kinderschoenen. En de koers dingen leren. En wat ze nu de goud voor die functie, als functie eist, dat ging ze doen. Maar uiteindelijk had ik dus, vooral op basis van sociale vaardigheden, had ik best wel stappen kunnen zetten. Ja. En uiteindelijk kun je daarachter, en zeker ook als de ICT-ontwikkeling zodanig veel vlotter gaat, als dat toe kunt bijbenen, kun je in een spagaat terecht. Ja. En dan kun je dus dan loopt ze tegen die eigen beperkingen aan in die eigen gedrag, zal ik maar zeggen. En zo had ze ervoor gekozen om de laatste jaren van die carrière, eigenlijk van die werkzame leven, coach te worden. Ja. En coach, met coach daar struizen alle wiel de verkensmid, zeggen ze wel eens heel onerbiedig. Maar du hast daar een opleiding voor gevolgd en daar hast je ook nog wel heel buurlijk met weten te scoren. Nou, ik word op een gegeven moment moest ik gaan doen. Ik word niet meer gelukkig en ik heb een burn-out gehad in 2010. En ik heb nog even geprobeerd. Maar ik kreeg dat weer terug en ik denk ik moet weggaan. Dit bedrijf is niet meer waar ik gelukkig werd. Maar ik moest nog 10 jaar, ik was 55 op dat moment.
Dus ik heb gekozen voor een coachopleiding, want coach, dat wordt me alles door een HR-consulent ook een beetje, zo gaat voor dik zie je. En coach, ja, 12 jaar geleden wordt dat nog niet zo'n hype, maar begon dat al eigenlijk. En het spook me aan, want coach impliceert begeleiding en lu, zal maar zeggen. Dat wordt voor mij wel een trigger. En ik had geen idee wat ik dus precies ging doen, maar ik heb dus veldwerk gedaan, ik heb onderzoek. En dan ben ik op een gegeven moment op een opleiding terechtgekomen, een coachopleiding. Die voor mij heel erg herkenbaar wordt, van hoe ik in een burn-out gezien, wat ik tegenaan heb, daar heb ik heel veel geleerd, vooral van mezelf. En daar ben ik ook mee aan de slag gegaan. Het had overigens wel een paar jaar geduurd voordat ik mijn coachbedrijfje een beetje rendabel hoed. Maar het is toch vooral eens investeren in tijd en in ervaring, opdoen en struikelen en de knieën afvegen en weer opstoren. En daar heb ik ook allemaal geen spijt van. En het had me ook wel veel gebracht, want ik ga wel heel snel in de gaten dat het feit dat ze gelukkig is, dat kan ze met geld niet betalen. Die kunnen me zoveel geld niet geven, dan denk ik van, rot ik dat maar, dit wil ik hier. En dan had ik dus inderdaad tot vorig jaar heb ik dus actief gecoacht. En ik heb met een collega samen een reïntegratiebroodje gestart, waar we opdrachten doen voor reïntegratietrajecten bij het UWV. En dat was een hele fijne partner om zoveel trajecten van. En daar ben ik met gestopt vorig jaar. Daar is ook nog een flinke wijsheid in verpakt, maar die had u wel opgepikt, denk ik. Even over muziek. Een muziekstuk, een song of wat dan ook, wat betekent een hele sterke herinnering losmaakt. Vertel eens. Ja, dat is vind ik wel een lastige vraag, want ik heb heel veel herinneringen gekoppeld aan muziek. Maar wat mij zo eigenlijk het eerste echt te binnen schiet is een liedje van nummer van Rory Gallagher. En daar word ik nogal fan van. En in de beginjaren, zal ik maar zeggen, ik ben in 1974 iets op Pinkpop gegaan. En toen, dat was een druilerige dag. En Rory Gallagher speelde daar 's middags ook. Om 1:05 heb ik in mijn herinnering. Ingeleend in het Burgemeester Damenpark. En wie hij kwam, toen trok het geen open. Dat vond ik al fijn. En dat nummer, Going to My Hometown, dat is een beetje een folknummer. En ik zie de Luvuur me in kringen dansen. En dat wordt een hele leuke ervaring. Ik ben zelf een jongske van zeg maar 16, 17 jaar. En dat is, als er een herinnering is, dat vind ik dat wel. Je kunt dat wel als eerste boven. We gaan eens even luisteren. Jan, je hebt gans angst vastelovend. Daar deed je ook al heel erg lang aan. Samen met je familie, wie zo dat? Ja, daar had ze het over demisec, dus duidelijk. Familie zit, of de carnaval zit wel redelijk in het bloot. Ik weet nog wel dat voor wie pas getrouwd wordt. Dat ik met Toos had gezegd, vergunnen ze niet. Of in de dag, of in de Samstag, of een zondag, verblief in het heem. En dan word ik dus, dacht ik al, ik ga sterk. En liep ik naar buiten, hoorde ik in de verte de trommelen. Toen had ik me van een zulligheid geplukt en dan ben ik de stad in gegaan. Los me trekken. Met de trommel over, ja. Ik kon door het kriesje. Ja, nee, maar ik ben dus een carnavalist, uiteraard. Ik ga... Op een gegeven moment gingen we voor de optocht kijken met mijn pap en mijn schoonpap en zo, met mijn pap. Dat was een goede sloek, om het zo maar even te nemen. En als ze met hem de optocht ging kijken, dan houden ze als gesneuzel het einde niet, zal maar zeggen, dat ze snapt wat ik bedoel. En op een bepaald moment had ik dus gezegd van ja, ik vind het eigenlijk ook niet leuk om maar langs de kant te staan en dan gisteren weer het een lopen naar het ander. En toen ben ik gewoon in mijn eentje met gelopen om eens te kijken onderweg wat er allemaal was. En dat heb ik een jaar of 2 gedaan, gewoon in een optocht ingestapt, een stukje gelopen. En door Wim Albring, dat is dus de broer van mijn vrouw, van de Toos, die vond dat ook
dat wil ik ook. Maar hij is dus een jaar of 7 jonger wie ik. Maar mag ik meegaan? Dus, op een gegeven moment gingen we samen. En dan Ad, mijn jongste broer, die verschillen ons 10 jaar. De waren met Wim ook wel af en toe zo, met de familie, daar was het contact en dat klikte wel allemaal. En hij zei, ja, zullen we met z'n drieën gaan? Nou ja, dan houden we eigenlijk al Wim, is in de creatieveling, door kent Wim. En daar hebben we dus verzonnen en hebben we samen over nagedacht om druigs te gaan, in het kader ook van Monty Python en allemaal dat soort dingen. En je hebt druige tekst met z'n rijen, zwart, pak wit gezicht. En dan zijn we weer op gaan lopen. En dat is in 86 de eerste keer geweest. En sindsdien, los van het feit dat het in de kraan is, of met de golfoorlog of met de corona, dan zijn we elke optocht daar voor metgedaan. Ja, geweldig. Ja. En in een café zijn we ontdekt. Geweldig. Want dat is het Demisec verhaal. En toen kwam Tamara. Ja, nou ja, er zit nog wel iets tussen. Want dat is in een bepaald café, wat hij voor nu wel een beetje zitten. Houden we natuurlijk veel humor, dat we niet allemaal in dat bord kwijt komen. Maar we gaan dus ooit een receptie kunnen presenteren van de Niet-Schoen Helkapel. En dat was onze eerste optreden op een bühne, zal ik maar zeggen. En dat had eigenlijk allemaal nog meer geproefd voor ons. Zo'n vergeet. Tiekenzingen gaan organiseren en de binnenzitting op dienstig bij dat café Pelt. En van het een komt het andere, want bij de eerste mannenzitting, die Stoel georganiseerd was, houder Wim, het jaar van tevoren zich als het typetje verkleed als en van het Getske. En de hand voor dag en in de deuk van gelegen met z'n allen, met zijn one-liners en wie Stoel met de herres zo'n idee komt, wordt het moet een fout café en dan worden er 11 rood met z'n drieën van het café Het Getske. En zo hebben we voor een nummer geschreven, Alaaf, ouwe hoer. En dat had een eigen leven geleiden, maar een paar jaar later, dat krielt dat allemaal deurig. Toen had het Tamara geschreven. Ja. Of we gezien dingen uit de regio met Bernie, zal maar zeggen. Nee, maar het sloeg wel in wie een bom. Ja, dat is en vanaf toen hadden er geen raam meer gehad en is er van alles gebeurd. Er zijn er op een gegeven moment hebben er ook gezegd van, ja, nou ja, verkappen ermee, want het is niet meer te doen en het is allemaal zo lastig. En, nou ja, er is nog heel veel over te vertellen, maar ja, omwille van de tijd moeten we dat toch even, dan moeten we misschien nog maar eens een keer Moelen met Pelt aan wijden. Want ik wil nog één ding van de huren en dat is het feit dat ze opa is. Hij has 2 dochters. En dan gaat er bij ze alle 2 gaat er een dag oppassen. Dat moest je ons nog even vertellen, want dat vind ik een mooi verhaal. Ja. Nou ja, het had direct te maken met het vorige. Want ik ben, dus, zal maar zeggen, ik word opa. En dat was voor mij de prioriteiten veranderden. Want dat was eens wat vroeger heel belangrijk was. Ik was een beetje manager van Demisec. Dat was ergens gezakt en andere dingen waren belangrijk. Ja. En ik ben hier 10 jaar ouder wie die andere. Enfin, dat was voor mij de reden om een beetje te zeggen, jongens, aankondigen, ik ga ermee stoppen. Maar een ander punt wat voor iedereen over gaat dan, is dat die vrouw die mij achterhoorde. Dus die kwam bij Toos, die had nog 2 zussen, die over mij geen honger vroegen. En ik had zelf 2 dochters gekregen. En ik had nog 3 kleindochters. En in augustus nog een 4e ook een kleindochter. Okay. Dus ik denk van, ik ga nooit zo moeten grenen vroeger op die schoen. Maar we gunt wel, we zijn dus allebei eerder gestopt met werk. Toos had ook eerder vroeg pensioen gepakt. En ik ga mijn werk, ik kon zijn eigen tijd bepalen wel. En ik ben verhand dus mijn eerste dochter, mijn Evelien, het eerste kind kreeg zo'n voor in Goorlen oppassen op een dag. En wie Ellen kwam, zijn voor naar Eindhoven de dag opgepast, dus dat waren al 2 dagen. En we gaan dus nu elke week zondagochtend varen naar Goorlen, blijven daar slapen. En 's morgens op het varen van Eindhoven, blijven daar slapen, dinsdags oppassen en dinsdags weer naar heen. En dat is de kersen op de taart van mijn leven op dit moment. Maar, we hebben me ook verteld, in vertrouwen, ben van een s'avonds heen zijn, dan zijn 4. Dan had ze wel de kneubel. Het is wel intens, moet ik zeggen. Het is een prachtig verhaal om het af te sleten, Jan. Ja. Wie zich dat gehoord, sleten voor af met een lekker elske. Gezondheid. Ik vond het fijn met die Kalle. Had ze nog voor de kijkers thuis nog een prangende boodschap? Een prangende boodschap.
Ik zou willen zeggen van laat geen dag onnodig liggen. Pluk de dag, het is een cliché. Maar het kenmerk van een cliché is doorgaans dat het klopt. Dus ik kan alleen maar zeggen, wacht niet de ellende af, maar pluk de dag en toch dingen die zo wel doen. En zo'n tijd. Zondag. Wohl bekommst.